Wij worden vandaag de beste moordenaar ooit hier in GTA 5. Ik heb afgesproken met deze mevrouw. En deze mevrouw gaat me een aantal mensen doorgeven die ik moet gaan vermoorden. Als jij voor mij deze mensen vermoordt, krijg je heel veel geld. Dit is nummer 1. En dit is nummer 2. Dit is nummer 3. Nummer 4. En nummer 5. Succes! Oké, super, dankjewel. Ik mag trouwens deze auto lenen. De dikke vette Ferrari. Dikke vette auto trouwens, wajo. Oké, en de eerste persoon die we gaan vermoorden voor geld zit hier in de legerbasis. Laten we het gewoon op de ouderwetse manier doen. Laten we met deze hele snelle auto inbreken in de legerbasis. Binnen 3, 2, 1 en go! Kom op, dit moet wel lukken toch met deze Ferrari. Ja, en het lukt. En... Oké, dat is pijnlijk. Nu staat de motorkap open. Nee, en... Oh, de motorkap is weg. Nu moeten we zo snel mogelijk naar de locatie toe waar die commandant is. Want volgens mij is de commandant die we moeten gaan vermoorden. En dit is gek. Ik krijg helemaal geen wanted stars achter me aan. Oké, maar dat is alleen maar voordelig. Trouwens, laten we even een like challenge doen. Klauw op, blijf op je hoog binnen 5 seconden. Kijk of het jou lukt binnen 5, 4, 3, 2, 1... Ja, is het jou gelukt? Goed zo. Ik heb gehoord dat het geluk geeft. En weet je wat ook geluk geeft? Abonneren. Abonneren is namelijk helemaal gratis. Dus waar wacht je op? We gaan naar die 150.000 abonnees. Oké, we parkeren hier mijn auto. En ik ben bang als het leger mij ziet dat ik dan wel wanted stars achter me aankrijg. Oftewel politiesterren. En dan krijg ik het leger wel achter me aan. Laten we hier omhoog klimmen. Oké, en laten we gaan zoeken naar die ene commandant van het leger hier. Even kijken, ik zie daar mensen lopen met gewapende legersoldaten, oké. En oh nee, er is daar ook een tank. Kijk dan, er staat daar letterlijk een tank. En die persoon loopt nu letterlijk de tank uit. Oké, als ik nou dan slim ben, dan pak ik mijn sniper en dan schiet ik hem neer. Ah, maar alleen daar staan ook... Ah, dat gaat ook niet. Maar oké, wacht. We zijn hier alleen voor die commandant die we moeten vermoorden. Daar krijgen we alleen maar geld voor. Dus zoek. Hier staan ook gewapende mensen met hele vette... straaljagers, het vliegtuig en een dikke vette tank. En wacht eens even, dat is hem. Dat is de commandant daar. Die moeten we hebben. Oké, laten we naar beneden gaan. We gaan hem vermoorden. Let's go. Dit is mijn wapen die ik ervoor heb uitgekozen voor vandaag. En het is niet zomaar een wapen. Als ik namelijk schiet, dan... Kijk, dan komt er letterlijk vuur. Ja, heel vet. Dus laten we een bandana opdoen, waardoor we iets minder herkenbaar zijn. En let's go. We moeten niet opvallen. Ik zie daar heel veel soldaten. Er komen soldaten deze kant op, dus ik moet snel werken. Oh, en ze schiet al. En ja, oh, daar gaat de commandant. Daar gaat de commandant. Ze schiet op mij. Oh, dit gaat fout. Het gaat heel fout. Bap. Hier zit er nog één. Schiet. En ik ben letterlijk dood. Nee! Oké, ik ben Michael. Franklin ligt namelijk op dit moment in het ziekenhuis. Dus we gaan het klaren als Michael nu. We moeten namelijk even controleren of we die persoon wel echt hebben vermoord. En, oh, daar staan ze al. Knal ze neer. Hoppa. Kom op, nu niet doodgaan, want dan zijn we ook de Sjaak. Let's go. Laten we kijken of we inderdaad de goeie hebben vermoord. En ja! Ja, dit is hem. Let's go. We hebben de goede vermoord, dus daar krijgen we centjes voor. De eerste is dood. En laten we zo snel mogelijk vluchten uit de lege basis met dit gekke jetpack ding. Oh, we crashen, ben ik bang dat we gaan crashen. Ik ben heel bang dat we gaan crashen. En, oké, stap uit. Au, Oké, dit is niet echt heel erg lachen, want er komen allemaal soldaten al op me af. Hoe kan ik nu ontsnappen hier? Oh, en we moeten nog zoveel mensen vermoorden. Snel, stap hierin. We moeten zo snel mogelijk wegwezen hier. Wegwezen, let's go. Let's go. Zo, dit is wel een dikke vette straaljager trouwens, dit. Wow, oké, snel wegwezen, snel. Oké. We leven nog. We leven gelukkig nog. En we zijn uit de legerbasis. Hoppa. Onze eerste missie is gelukt. Zo, deze was lastig. We zijn aangekomen hier in het wilde natuur. Kijk, er is hier ook een hert en die rent al voor ons weg. Er is hier namelijk een jager. Een jager die jaagt op dieren. En die moeten wij gaan vermoorden. En daar krijgen we ook geld voor. Maar waar is die? Dat wordt wel even een challenge. Want een... jager is natuurlijk altijd goed verstopt in de bosjes. Dus laten we even goed gaan controleren. Waar is hij? Laten we hem proberen te vinden. Waar is hij? Ik zie daar wel een hert trouwens. En waar een hert is, kan eventueel een jager zijn. Want ja, de jager jaagt natuurlijk daar herten. Maar waar is hij dan? Oh, kijk. Ik zie hier iemand bewegen. Wacht eens even. Dit is hem gewoon. Hij is letterlijk aan het zwaaien naar het hert. Wat? Oké, dit wordt veel makkelijker. Dit wordt makkelijker. Oké, 3, 2... 1 en hoppa! En we hebben hem neer. En het hert keek ernaar en deed niks. Dit is hem gewoon. Ja, serieus, dit was hem. Oké, ka-ching. Deze was veel makkelijker. Oké, we zijn hier op een pier. En op deze pier gaan we nu even in een boot. Nee, niet in het water. Oh, wat is dit nou? Ik wil niet in de duikboot, ik wil in de boot. Ja, we gaan in de boot.
En ja, wij gaan nu naar een eiland toe. En bij het eiland is, als het goed is, een of ander hutje, schuurtje. En daar moet, als het goed is, zich een vrouw verstoppen. En die vrouw moeten we ook vermoorden. Daar krijgen we ook geld voor. Dat is de derde die we dan hebben vermoord. En dan hebben we nog... Ja, we hebben dus nu nog 3 te gaan. En dit wordt de derde, als het lukt. Dus, let's go. Laten we onze boot hier stoppen. En ik denk dat dit de boot is trouwens van die vrouw. Want ja, wie gaat überhaupt naar zo'n eiland toe? Ik vind het trouwens wel spannend. Want dit is wel echt zo'n hele enge... Ik vind het trouwens wel spannend. Dit is wel echt zo'n eng, ja, eilandje. En wacht eens even. Ik zie hier al mensen zitten. Er zitten hier al mensen. Maar dit is geen vrouw. Zouden dit vrienden zijn van die vrouw? Dat zou ook kunnen. Ze hebben mij gezien. Ze hebben mij gezien. Ze hebben mij gezien. Hoe ga ik dit oplossen? Hoe ga ik dit oplossen? Hoe ga ik dit oplossen met een suppressor? Bam en bam. Oh, snel. Die andere moet ook vermoord worden, want er mogen geen mensen mij hebben gezien. Ja, en deze zijn ook neer. Goed zo. Want als mensen mijn gezicht hebben gezien, dan komt de politie achter me aan natuurlijk. Oké, dit is dat hutje wat ik bedoelde. Misschien zit ze hierin. Even kijken. En ja, hoor, kijk, daar zit ze. Ze ziet mij niet, omdat het natuurlijk helemaal wordt bedekt met bladeren. Ze ziet me niet. Oké, weet je hoe we dit leuk kunnen oplossen? Cadeautje! Boom! Oké, snel. Cadeautje! Pakken! Zou ze nog leven? Oh, ze ligt daar. Ik denk dat ze dood is. Maar dat weten we niet zeker. En dan komen we op één manier achter. 3, 2, 1. Boom! Oké, ja. Ze is in ieder geval omgelegd. En kaching! Onze missie is wel voltooid. We hebben extra centjes in de pocket. Op naar de vierde persoon die we moeten gaan vermoorden. Vergeet zeker niet even te abonneren op dit YouTube-kanaal. Abonneren is namelijk helemaal gratis. We gaan naar die 150.000 abonnees. En jouw abonnee kan het verschil maken om naar die 150.000 abonnees toe te gaan. Dus abonneer, let's go, waar wacht je op? En ik kan altijd zeker even op blij dat je hoogt, al heb je dat nog niet gedaan. Let's go. We zijn uit de vliegtuig gesprongen en we gaan nu naar de tv-studio. Bij de tv-studio is nu namelijk een opname bezig. En die opname gaat op aliens. En een van die acteurs is namelijk een alien. Logisch. En, die alien moeten we gaan vermoorden. Alleen... Oké, gelukkig. We vielen hier niet vanaf, anders lag Michael ook nog in het ziekenhuis. Oké, we moeten hierop. En als het goed is, moet het hier ergens zijn. Ze mogen ons natuurlijk hier niet zien, want we zijn hier absoluut niet welkom. Oh, ik moet eigenlijk aan de andere kant springen. Oké, dat gaan we gewoon proberen. Let's go. 3, 2, 1, go! Oh, dat gaat fout. Kijk, dit is de tv-studio volgens mij, maar hoe komen we daar? Oké, daar zitten mensen. Terug, voordat ze mij zien. Ze mogen natuurlijk absoluut niet de politie bellen. Ik heb nu een suppressor op mijn wapen gegooid, waardoor ik dus deze mensen ook gewoon kan neerschieten. Oh, hun hebben gezien dat ik hun heb neergeschoten. Maar gelukkig zijn ze neer. Oh nee, er komt een beveiliger. Ik loop hier gewoon rond alsof ik hier bij de film hoor. Ik hoor bij de film. Doe niet verdacht. Pak een mes. Let's go. Boom! Steek hem neer. Haal hem neer, want anders ziet hij die andere mensen die dood liggen daar. Die persoon heeft het volgens mij gezien. Dus die maken we ook af. Oh nee. Goed zo. Want ze mogen absoluut niet de politie bellen, want dan zijn we echt de Sjaak. Je moet omhoog, denk ik. Go. Omhoog. Ja, kijk, we komen nu bij een of andere greenscreen uit. Dit lijkt er meer op. En ja. Ik zie hem daar volgens mij. Volgens mij is dat hem. Kijk, en er staat er ook een regisseur bij volgens mij. Dat is hem gewoon. Hier, dat is de alien die we moeten vermoorden. Oké, we gaan steeds dichterbij. Zie ik nog andere mensen? Nee, alleen deze persoon hier voor me, voor de fontein. Oké, we pakken even een heel leuk iets. Hoe gaan we hem vermoorden? Dat doen we met een zuurstok. 3, 2, 1. Boom! Verrassing! Oh, deze persoon heeft het gezien. Oké, wacht. Hoe gaan we die pakken? Die moeten we ook knock-out slaan of zo. Met een knuppel. Boom! En boom! Boom, knockout. Goed zo, die is ook knockout. Nu moeten we zo snel mogelijk wegwezen, Hiro. Wegwezen voordat de politie wordt gebeld. Go. Ik heb natuurlijk mijn vliegtuig niet meer, dus hoe gaan we nu ooit ontsnappen eigenlijk? Oh, er staat daar een beveiliger om de hoek. Het lukt trouwens best goed als moordenaar. Alleen, ja, we hebben zo meteen nog één moord te gaan. En we moeten nu nog gaan ontsnappen. En gelukkig hebben we hier een auto. Dus we schieten daar het raam vanuit. Oh, er staat daar iemand in die kraam. Oh! En ik schoot zonder suppressor. Oké, we moeten wegwezen hier. Voordat ze allemaal doorhebben. Come on. Wegwezen. En we zijn weg. En de politie is nog niet gebeld. Oh, de laatste locatie waar de persoon is die we moeten vermoorden voor enorm veel geld. Miljoenen. Dit gaat wel een lastige een worden. Eerlijk is eerlijk. Namelijk de commissaris van dit politiebureau. De korpsleiding van het politiebureau moeten wij omleggen. Dat is de laatste opdracht. Dat is natuurlijk niet zomaar een opdracht, want er zijn hier heel veel politieagenten die wapens bij hun hebben. Hallo, meneer. Ik zoek de commissaris. Ik heb een afspraak met hem gemaakt. Dat was mijn plannetje. Ik denk, misschien verzinnen we wel wat. Oh, ja. Dan kunt u wel even wachten en dan roep ik u wel en dan kunt u naar binnen. Oké, dank u wel. Oké, dan moeten we dus hier even wachten. Hier, bij deze persoon ook. Hallo.
Ik denk dat hij in dat kamertje zit. Denk ik. Tenminste, even snel kijken hoor. Ik wil even rondkijken. Ik zie hier allemaal dingetjes staan. En ik zie... Oh, dit is trouwens ook, komt ook mooi van pas. Ik zie de cellen en... Oh, kijk, even zien hoor. Ja. Ja, oh, die wordt gezocht, die persoon. Dat ben ik gelukkig nog niet. En ik zie hier... hier. Ja, daar ga ik niet naar binnen. Dit is inderdaad de captain's office. Oftewel... Kijk, ik zie hem daar al. De captain's office, oftewel de kapitein, oftewel de commissaris, de baas hier. Die moeten we nog omleggen als laatste. Even kijken hoor. Kunnen we wel naar binnen? Oh, ja, hij zegt dat we naar binnen kunnen. Dankjewel. We zijn binnen in zijn kantoortje. Alleen, ja, we kunnen dit niet onopvallend doen. Want ja, al die politieagenten, die staan hier gewoon te kijken. Hallo, meneer, hallo. Hallo. Wat is uw naam? Ralf. Maar ik heb helemaal geen afspraak met Ralf. Wegwezen! Hey, ik ben... Nee, maar... Ja, volgens mij wel, hoor. Volgens mij hebben we gewoon een afspraak. Wat voor wapen pakken we? Oh, nee, dit kan toch bijna niet. We pakken deze. Let's go! En we hebben hem ook neer. Alleen de politie hier, die moeten we ook neer. Dat kunnen we krijgen. Let's go. Oh, wat is die stoffig, hé. Moet die wegwezen. Go! We hebben 5-sterren politie achter ons aangekregen. Wat natuurlijk wel, te verwachten was. Go. Oh, dit gaat fout. Dit gaat heel fout. Heel veel politieagenten hier, oh. Dit gaat fout. Ik moet ergens instappen in de auto of zo. Maar, dit gaat heel fout. Er komt daar ook al een SWAT-team aan, volgens mij. Die helikopter gaat neer. Mooi zo. Come on. Er moet hier toch iets van een auto zijn. Een snelle auto. Anders kunnen we echt niet wegwezen. Waar is die Ferrari? Van Franklin. Come on. Oh, hier staat een auto geparkeerd. Hier staat die Ferrari geparkeerd. Alleen is het niet dezelfde Ferrari. Hij heeft toch een spoiler ook nog. Let's go. Oh, de SWAT is hier ook nog. Dit gaat heel fout. Go. We moeten hier wegwezen met de Ferrari. Moet dit zeker wel gaan lukken. Met deze Ferrari die we hebben gestolen. Moet dit wel gaan lukken. Come on. Oh, ik heb een lekke band. Dat is foute boel. Dat is nou precies wat ik niet op had gehoopt. Want anders hadden we makkelijk kunnen ontsnappen. Nu wordt het nog moeilijk ook. Hij rijdt wel enorm snel, maar 5-sterren politie is best wel veel. Au. Ja, ze zoeken ons. Alleen... dit is niet goed voor de auto, denk ik. En ze hebben ons weer gevonden. Snel. En ze zoeken ons weer. Dat is een goede zaak. Dat gaat goed. Als ze ons nog steeds zoeken, weet je wat? We gaan gewoon in de plons, want dan vinden ze ons ook niet. Let's go. Zwem. Snel zwem. De politiehelikopters die vliegen nu onder mij. Maar onder mij, boven mij is het nu ook een weg. Of een brug. En ze zoeken ons nog steeds. Michael, hou je adem in. We gaan niet verstoppen onder de brug. We zijn ze kwijt. Let's go. Bam. Let's go. Hallo mevrouw, het is gelukt. Ja, super gedaan, Kevin. Dit is nu voor jou. Wow, allemaal goud. Let's go. Ik ben super rijk geworden. Moet je al dit goud kijken. Allemaal goudstaven. Dit is aan miljoenen euro's waard. Let's go. Vergeet niet even te abonneren. Knop op duimpje hoog. En klik snel op even deze twee video's. Binnen 3, 2, 1.